welkom. Ik ben Sander van der Wel. Ik heb een eigen fotografiebedrijfje genaamd Gevoelsfotografie. En met dat fotografiebedrijfje geef ik allerlei cursussen, workshops. En doe ik af en toe ook een fotoshoot, fotografeer ik een bruiloft, dat soort dingen. En vanavond zijn wij afgereisd naar Delft in de kou om jullie iets uit te gaan leggen over avondfotografie. En daarvoor heb ik mijn camera meegenomen en mijn statief en wat spulletjes. En daar wil ik eigenlijk eerst eventjes wat over vertellen. Dus hoe bereid je nou een avondfotografie tripje voor? Een van de meest belangrijke dingen is je statief. Een goed statief is heel erg belangrijk, want als je geen goed statief hebt, dan krijg je foto's die bewogen zijn, als die niet helemaal stevig staat. En wat nog veel erger is, is dat je camera bijvoorbeeld van je statief af zou kunnen vallen als je geen goed statief hebt. Dus als je een statief koopt, dan moet je erop letten dat het een stevig statief is, dat de bovenkant waar je je camera aan vastklemt, dat dat van metaal is. En dat je camera echt goed vast kan zetten. Dat je gewoon 100% zeker weet dat die er niet afvalt. En wat je wel eens ziet is dat je heel makkelijk met een kliksysteem de camera eraf kan halen. Als je zo'n statief hebt, dan moet je er wel op letten dat je een kliksysteem hebt waarbij je nog een andere handeling, bijvoorbeeld een knopje nog moet indrukken, voordat je hem echt eraf kan halen. Dus zorg ervoor dat je een stevig statief hebt. Bovenkant goed stevig van metaal en je camera er niet af kan. Iets anders wat belangrijk is als je avondfoto's gaat maken, is dat als je de lens hebt, ik heb hem er al afgehaald, dat je het UV-filter, mocht je die erop hebben zitten, dat je die eraf haalt. Omdat je hebt namelijk lantaarnpalen, allerlei lichtbronnen en als je een UV-filter erop hebt zitten, krijg je van die groene vlekken op je foto. Dat zijn interne reflecties in de lens. Dus haal het UV-filter eraf. Maak je lens ook goed schoon, want als er stofjes op je lens zitten, dan gaan die ook licht reflecteren en die zie je dan ook op de foto. Een ander dingetje waar je op moet letten is dat je de beeldstabilisatie, die zit tot niet op deze lens, maar die kan je vaak aan de zijkant van je lens. Er zit een knopje, dus niet op deze lens. Ik weet niet of daar nu op ingezoomd wordt, maar er zit vaak een knopje. En daar staat dan IS of VR. Afhankelijk van het merk camera wat je hebt. Wat hebben we nog meer? Beeldstabilisatie, image stabilizer. Zet dat uit. En waarom? Als je beeldstabilisatie aanstaat, dan vangt je beeldstabilisatie korte trillingen op. Maar wat die ook doet, is dat die heel langzaam zou kunnen verlopen. Dus dat die een beetje dit doet. Nou, als je avondfoto's maakt, dan heb je vaak een lange sluitertijd. En dan wil je niet dat die gedurende 10 seconden langzaam het beeld verplaatst. Want dan krijg je dus een bewogen foto. Daarom zet je hem uit. Je hebt sowieso een statief. Dus heb je die beeldstabilisatie niet nodig. Nou, wat is nog meer handig om mee te nemen? Dat is een zaklampje. Altijd handig. En mocht je over een afstandsbediening beschikken, een afstandsbediening.